breidje. Mooi. Kom on, vrouwje. Dit is dus naar je collega, Sylvia. Nou, moet wel goed komen, denk ik. Hè? Welkom, Sylvia. Had ze er wat nog leven? Nog? Of je er zin in hebt. Oh. Ik ben zo terug, ja? Oh. Oh ja hoor. Wat zou ik voor u doen? Nou, dan was dus maar wat letten en zetten, denk ik. Ja, dit is een soort van woordfeud. Letters zetten. Nou, het is haast jou vervelend. Ik hou wel zin aan een hassebasje. Ja, een flauw biet. Of net, Sylvia? Ik weet niet of er bietjes op het menu staan vandaag. Maar dan moest ik eerst naar een Essa. Wij zoekt die lippen. Achter de jermtakken, denk ik. Zo steun het even schenken, de Sylvia. Dit zijn de eretakken? Ja, leven. Maar die kennen we wel in de eerste kamer. Waar is dat? Geen jonken. Nou, de winkel weer. Hoe gaat het hier? Best. Ja, maar ze maakt nou wel een soort leren, zuster. Daar is Sylvia eens. Hier, in de Jessekamer. Nou, dat kan wel goed leven. Hm?